Jori, even terug in de, of in de baan, dat hier heel licht in de Trentburg Arena, om even afzitten nummer van de supporters. Ja, dat klopt. Ja. Dat is een mooi gebaar van Fatina. Ik heb contact gehad met Charlie en hij zei tegen mij van kom zo gauw weer eens langs. Dus vandaag is de dag aangebroken en ja, ik ben blij dat ik ook een waardige afscheid heb gegeven aan Fortuna. Dus. Ja, net zoals in Oostzongenweg kennen ze het, zo'n wedstrijd 4-2 gewonnen. Ja, zeker. Oostzongenweg kennen ze het ook. Het had wel 7-8 uur moeten zijn. Ik vond ze vandaag heel goed voetballen. Als ze deze alleen door kunnen trekken, dan kan er nog van alles gebeuren dit jaar. Ja, en voor de wedstrijd zorgde ik een omhelzing met Wil Boeze. Er zat nog net geen kusje bij, hè? Nee, dat klopt. Nog net geen kusje, nee. Nee. Ik heb altijd een goede band met trainer gehad. En ik vind het wel een fijne club. En ja, natuurlijk heeft me ook veel vertrouwen gegeven. Dus mede daardoor heb ik ook deze mooie stap gemaakt naar Eagles. Dus ja, met Wil Boeze heb ik altijd een speciale band gehad. Ja, en dat is nu bij de Eagles, maar verzindig niet voor spelen. Erik ten Hag heeft het gehad en hij is nu technische directeur of ze gaat. Nee, hij is trainer geworden van Bayern München 2. Oh, van Bayern, oh, ja, klopt. Ja, ja goed, en nu de andere trainer, stelt dat zich niet op? Of ben je geblesseerd of nee, goed vorm? Ik ben gewoon altijd bij de selectie, maar ik heb me twee keer ingevallen. Tegen Utrecht uit en RKC uit. Ja, ik moet gewoon even wachten op mijn kans, dan kun je het al. Ja, oké, okay, de hupste potentie, dat weten we allemaal. Ja, als Oostzuus weer af en toe gespeerd wordt en ja, op dit moment Renko het goed, ja, dan is het ook moeilijk om natuurlijk erin te komen. Ja, tuurlijk, als het goed gaat, dan is het altijd lastig. Maar ik zeg al, ik wacht gewoon mijn kansen hebben, dan ga ik nog een paar jaar de titel bij de Eagles, dus je kunt wel goed. Oké, okay, ja, dan een andere vraag. Dat is nu naar Eagles gegaan, zeer wat ik misschien nog eens een keer in de toekomst, ja, als ze het meer ervaren, bestrukt die Fortuna. Ja, wie weet, dat zou wel mooi zijn. Dus je is toch allemaal weer begonnen.